supposedly sad. I don't think that it matters. If it's all in my head, either way I've heard better. Het gaat hartstikke goed eigenlijk. Ja, ik heb een lange tijd niks meer gedaan eigenlijk. Nou, niet niks meer gedaan, maar ik heb mijn kop niet laten zien. Dus ik was bezig met een studio te bouwen, die ik op het platteland van Groningen nu heb in een kerkgebouw. Eigenlijk zo na corona, of tijdens corona. En ja, ik vond het heel lastig om in die tijd te zeggen van ik ga het weer allemaal opnieuw beginnen, wat iedereen toch wel moest doen. Dus dat was een psychologische drempel voor mij. Totdat ik een tijdje geleden dacht van, nou ja, nu heeft het lang genoeg geduurd. Ik ben nooit, ik ben steeds blijven muziek maken wel, nummers schrijven. En ik had ook nog heel veel liggen. En toen dacht ik, nou, het moet er nu gewoon weer uit. Dus vandaar dat ik hier weer zit. Het muzikantenhart begon weer te kloppen dus. Ja, absoluut. Ja, ja, en vooral gewoon al die aandachttrekkerij wat je moet doen. Je eigen persoon zo belangrijk maken. Ja, dat vond ik een tijdje heel lastig. En dat hoort er wel bij. Nou ja, de wereld is de laatste 5 à 10 jaar wel echt veranderd voor een muzikant. Je moet selfies nemen, clips, je moet je laten zien. Beeldcultuur is nog dwingender geworden. Ja, inderdaad. Je ziet ook voor de rest... Hè, vind je dat moeilijk? Ik vind dat wel lastig, ja. Ik vind het niet zo erg om bijvoorbeeld een mooie foto te maken of een mooie videoclip te schieten en op die manier dat te doen. Wat ik wel lastig vind is van dat je van die filmpjes moet maken van hey, we zijn hier nu. En dat gelul op camera zonder dat er iemand is. Dat vind ik lastig. En ik dacht, ja, moet ik dat nou allemaal doen en zo. Maar ja, goed, ik moet daar gewoon mijn eigen weg weer in vinden. En nou ja, het leuke is dat ik dit nummer heb uitgebracht, Love is Catching Up. Vertel het verhaal maar. Wat is het verhaal van dit nummer? Het verhaal van het nummer gaat over dat je eigenlijk nooit kunt vluchten van de liefde. Hè? Je probeert het wel eens. Ik zeg dan als een man. Vrouwen doen dat natuurlijk ook. Maar weg te komen van de liefde. En je wil vrij zijn en je wil alleen zijn. En uiteindelijk haalt het je toch in. En daar gaat het liedje over. Klinkt een beetje als een worsteling. Het is een eeuwige worsteling, Willem. Het is een eeuwige worsteling. Ja. Zo'n nummer, je brengt het nu uit, maar begint dat dan met een tekst en het verhaal dus en vervolgens de muziek of is het andersom gegaan? Nou ja, dat is bij mij altijd moeilijk. Die dingen, eigenlijk mijn beste liedjes, dan ontstaat het gewoon. En dan ontstaat de tekst, of een stukje tekst, en eigenlijk ook meteen iets van de melodie. En dan merk ik dat de muziek de tekst ondersteunt en sterker maakt en ook vice versa. En dan denk ik eigenlijk zijn die liedjes er al, je moet ze gewoon uit de lucht grijpen. En dan denk je, nu heb ik er weer eentje. Ja. Het lied is er, dat schrijf je. Ik denk in je eentje of niet? Deze heb ik alleen geschreven, ja. Maar vervolgens maak je er een single van. Ja. Komt de muzikant erbij. Ja. Hoe gaat dat georganiseerd? Allemaal bij jou in de kerk? Ja, nou dit was nog op de vorige locatie van de studio. In Nieuwe Pekela wel te verstaan. En op het platteland van Groningen. Ver weg in het oosten. Ja, ik ben toen met de band. Dus dat was Marcel Wolthoff, Rolf Verbaan, Marijn de Boer en René Monsma. Hier uit Leeuwarden oorspronkelijk trouwens. Ze heeft toen de studio ingedoken. En wat we hebben gedaan met deze liedjes is dat echt in een live setting opnemen. En het mooie daaraan was dat je meteen hoort van welke invulling moet het krijgen. En je merkt bijvoorbeeld Marijn op de toetsen en dan Rolf op de pedalsteel. Het mooie aan zo'n live setting is dat ze gaan echt op elkaar spelen en reageren. En gingen we echt ervoor zitten totdat we de goede take hadden. Echt ouderwets op tape ook. Dus als een foutje werd gemaakt, dan was het shit opnieuw. En die gouden take zoeken. Ja. Klinkt heel analoog wat dat betreft. Ja, zeker. Ook in de approach. Zeg maar. Ook in de approach. Dus uiteindelijk
takes opnemen, takes nog een keer. En totdat je hem de take had. En daarna zijn er strijkers gekomen. En een mooi arrangement is er geschreven. En zo hebben we hem afgemaakt. En dit is al een tijdje geleden. En ik had hem dus nog liggen. En ik dacht, nou ja, deze gooi ik als eerste eruit. Dus ik heb hem afgemixt en eruit gegooid. En wat gaat nog volgen? Is dit de eerste in een serie? Of ben je met een album bezig? Ja, ik ben met een... Ik heb meerdere liedjes liggen van die sessie. En dat is eigenlijk een album. Maar ik wil eigenlijk alle liedjes apart eerst uitbrengen. Want ik vind dat ze dat waard zijn. Want, inderdaad, tegenwoordig is het... je brengt een album uit. En dan de ene dag is dat nieuws en de volgende dag is het geen nieuws meer. En dan is er misschien 2 singles die wat aandacht krijgen. Of die mensen daadwerkelijk horen. En ik denk van, ik vind dat al die liedjes het waard zijn om eerst gehoord te worden. Dus ik gooi eerst alle liedjes eruit. En dan wordt dat een plaat. Ja. Er bestaan eigenlijk 2 werelden tegenwoordig. Een hele analoge wereld en een digitale wereld. Ja. De digitale wereld, vroeger moest je concurreren met een beentje. En tegenwoordig moet je met een algoritme concurreren. Ja. Dat lijkt mij voor een muzikant heel erg moeilijk. Ja. Ongrijpbaar. Klopt. Ja, maar ik denk kun je eigenlijk... daar iets mee of niet? Nou ja, kijk, als je het dan over die hele AI-ontwikkeling en zo hebt. Ja, maar ook de playlisten op YouTube, op Spotify, op Apple Music, noem maar wat. Nou ja, ik denk dat het eigenlijk wel een goede tijd weer begint te worden. Of ik heb eigenlijk wel hoop dat mensen juist in deze tijd... dingen worden nog nepper en nog... Nu heb je bijvoorbeeld inderdaad een AI-band die schijnt heel erg groot te zijn. Wat ik heel grappig vind, dat is blijkbaar dat iedereen daar dan naar luistert en dan boos wordt als ze het niet doorhebben. Dan denk ik, dan moet je gewoon beter luisteren. Ik denk dat... We hebben een hele lange tijd gehad dat die dingen zo door elkaar liepen. De echtheid van muziek en de ontzettende gemaaktheid. En ik denk nu dat... laat het maar nog nepper worden en dan willen mensen... juist extreem die andere kant weer. Dus daar hoop ik op. En aan de andere kant wat goed is inderdaad de playlists. En het mooie is dat je op die manier, dat die playlisten zijn, dus dat je echt je publiek weer zou kunnen vinden. En je niche. En niet alleen maar afhankelijk bent van de radio of platenmaatschappijen. En die playlists zijn wereldwijd. Dus je bent niet eens meer gebonden aan je land in zoverre. Leef jij voor het schrijven van nummers of leef jij voor de optredens die je er vervolgens mee doet? Uiteindelijk is het schrijven, het liedje maken, dat ligt mij het meest aan het hart. En ik vind optreden ook fantastisch. Ik vind het wel altijd een onderneming. Los van het spullen sjouwen en zo, daar heb ik er graag voor over. Maar meer de stap die je moet zetten van oké, ik ga nu op het podium staan. Ik ga heel veel aandacht trekken voor mijn persoon. Dat is wel iets waar ik soms heel erg tegenop zie. Je hebt van die heel extraverte mensen die hebben daar meteen zin in. En voor mij is dat echt een knop die ik om moet schakelen. Dus ik kan voor een optreden soms best wel een beetje chagrijnig en... denk van ik heb er geen zin in. Maar zodra ik er dan sta, dan is het er. Dan denk ik, oké. En elke keer is het zo. Dat is al jaren zo. Ja, dan ben je wel echt een Groninger geworden. Dus. Ja, inderdaad. Ja, klopt. Dat werkt je ook soms tegen. Dat is inderdaad waar. Ja. Ik begin er toch even over. De Teskey Brothers. Concert gegeven in het Stadspark van Groningen. Ja. Je hebt contact met ze. What's the story? Ja, dat is heel erg leuk. Zij zochten jaren geleden een studio. Toen speelden ze in de Oosterpoort in Groningen. En toen via kwamen ze bij mij uit. Want ze zochten ook een analoge studio. Het zijn echt van die analoge jongens. En toen kwam de gitarist bij mij om wat ideeën op te nemen. Zo, dat klikte heel goed. En ik heb hem mijn plaat toen ook meegegeven. En nu jaren later zijn ze ook hartstikke groot geworden. En op een gegeven moment dacht ik, ik stuur hem gewoon weer een berichtje. Nu ik in een andere studio zit ik dacht, ik weet niet of hij daar nog op reageert of dat er allemaal managers tussen zitten. Maar hij stuurde een berichtje terug van, wat te gek om van je te horen. En ik kom naar je studio kijken binnenkort, want dan zijn we weer in Nederland.
Toen dacht ik nog, nou ja, het zal wel. Maar niet veel later stuurde hij mij ook weer een bericht terug van... is het goed als ik morgen langskom? En toen is hij langs geweest, Sam Teskey. En de studio bekeken. En ja, dat vond hij heel erg leuk. En toen zei hij van, kunnen we niet aan een van jouw liedjes werken? En toen had ik dus nog een liedje liggen wat een soort soulnummer was. En toen zijn we daaraan gaan werken. Toen dacht ik van, nou ja, misschien is het inderdaad iets voor de Teskey Brothers. Misschien is het iets voor mij. Het moet allemaal nog blijken, maar het was heel erg leuk om ook zo iemand bezig te zien. Hij beet zich er helemaal in vast. En we hebben eigenlijk de hele dag van een uurtje of 12 tot een uur of 8 s'avonds hebben we aan dat nummer lopen trekken. En, ja, geweldig. En de volgende dag naar een concert geweest. En dat was ook prachtig, ja. De komende tijd. Er komt meer van je uit dus. Hans Hanneman is still alive. Hans Hanneman is zeker still alive. He's back. Er komt ook binnenkort komt een nummer uit. Dat is eigenlijk een soort spaghetti western soundtrack. En de eerste regel daarvan is van ook... they said that he would never ride again. Dus dat is heel tekenend. We're riding again. Dankjewel. Graag gedaan, Willem. Top. Super. Dankjewel. Love is catching up. I try to stay in front, but going down the road a ways, I thought I heard somebody say, "Fool, don't you think you've had enough?" Love is catching up. Words don't count anymore. I've heard them all before. Stumbling down the alleyways, I thought I heard somebody say, "Fool, is it ever gonna stop?" Love is catching up. I left the comfort of her embrace just to go and seek it in every stranger's face. Something's gotta give, or someone's gonna take just a little too much. Love is catching up. Comfort of her embrace just to go and seek it in every stranger's face. Something's gotta give, where someone's gonna take just a little too much. Love is